Liet je hem jaren. Sis het maar. Sneun, 21 juli stien wij met Sis het maar bij de autocross in Kolm. En we leiden de meesken deze vraag voor. Wat vonden wij ergert jou het meest? Aan welk geluid erger ik mij het meest? Aan vliegtuigen, straaljagers. Maar die soms heel laag. Ik ben ook wel vierspraak staan. Die vliegen heel leeg hoor. En daar heb ik het meest van. Dus. Ik ga elke keer lawaai, maar het werkt niet onerger. Het maakt mij net zo vol uit. Heur de muziek. Nou, best vol lawaai, ik ben het meeste erger. Nou, net aan dit lawaai, want dit ben ik wel wend. Ik ga het net goed jaren. Wat voor lawaai ergert jou het meest? Ik jaren het nog net goed. Ik ben van vandaag bij Autocross in Kolm. Ik weet niet hoe oud ik ben. Ik ben al 25 jaar al bij de Autocross en zo heen. Ik hoop dat we nou mooi weer kunnen krijgen. En hoop dat we weer mooi weer kunnen krijgen. Tot ziens. Het lawaai van de trekkers, denk ik. De decibels die mijn dochters altijd produceren als ze de radio aangaan. Daar word ik wel eens een beetje ziek van. Absoluut. Ben er nog meer dames die ik even een opmerking met je willen? Nee. Nee, ik wil ook niet. Ben ik de enige met klachten?